Met in alles, met Opende, Doezem, Kornhorn, Zeskamp. Dit jaar was in Lutje gast. En wel wiet, win je van grote gast. Als de derde, Hassebaldeburen, toch een hele mooie prijs. Meedoen, dat is het mooie van zo'n Zeskamp. Eigen dorp speelt met, in eigen wies. Okay.
Mijn fietske zet ik aan de kant. Vandaag ben de kameelden ver weg uit het buitenland. Zal ik nou wel of niet gewoon zitten? Ach, meedoen hoort er eigenlijk bij. De hele wereld voelt zich in zijn baldeburen als mens weer heerlijk vrij. Het oude en het nije. December, het jaar voorbij. Het knallen en het togen, dat hoort er eigenlijk bij. De gemeente dacht, die drokte, die hoort niet in de kroeg. De sporthal, met z'n allen. Dat is plek voor mensen, meer genoeg. Maar het feest hoort in je dorpje. Dat vier je dicht bij huis, de kroeg, dicht aan de haven, dat is ook een stukje thuis. Bij Renkema aan de Kuzemer staan de boom, de droom en natuurbehold, dat leidt ons allemaal aan het hart. Een beetje knippen, een beetje snoeien, voorzichtig weer wat ruimte geven aan een nij stukje leven, want voor je het weten leeft een boom niet meer. Stilte van het landschap. Bewondering voor zoveel mooie glans in de natuur.
En dan verlang je weer naar scheuvelrieden. Gewoon op het water. En wel wiet in de volharding de boon weer opengooiden. En dan dreum je van priksleden en misschien een wedstrijd, want een winter in zijn balde buren, dat is een stukje feest van warmte in de diepe koude van december, januari en februari. Dan denk je, ik ga naar mijn land, rie je rustig op de weg, glie je uit, leg je in de sloot. Ben je de weg kwijt, in zijn balde buren. Maar er zijn altijd mensen die elkaar helpen, want dat hoort bij zo'n dorpje. En dus kwam ook de tractor weer gelukkig op het goede pad. Thank you.
De knoppen in de bomen, bij glans van volle maan, geeft ons als mens weer ruimte, geeft zin aan het bestaan. Wat vroeger lag verscholen, komt in het volle licht, het ritme van seizoenen, dat vormt een nij gedicht. De wieken van de meulen, die draaien altijd deur, zoals het water golft en lucht kent eigen kleur. Het ben de monumenten van zorg voor evenwicht en beelden van verleden die deur gaan in de tijd. Ze praten in zijn baldeburen allemaal gewoon plat, het Westkwartiers. Maar als er een viswedstrijd is, dan praten ze allemaal Latijn. Want dat hoort bij vissen. De een heeft nog een grotere snoek vangen als de andere. Maar dan ineens, dan komt een snoek en die is zo groot, dan sta je allemaal verwonderd naar te kijken. En dan vergeet je het Latijn, dan gooi je voorzichtig over aan snijden, zien, wie hem op zal eten, of zij hem toch laten leggen. Nee, ze baldeburen, dat zijn echte vissers. En Latijn, dat vergeten ze als ze echte lol hebben. Thank you.
ziens. Petgaten in Sebaldeburen. Ach, vroeger dacht je, dat is eigenlijk pet. Maar dat is het eigenlijk helemaal niet. Want de natuur die openbaart zich helemaal in al die mooie kleine stukjes verstild water. En als je dat wilt bewaren voor de toekomst, dan moet je er voorzichtig mee weten. En dan ga je baggeren. Want de troep die er niet in hoort, die haal je eruit om weer ruimte te geven aan alles wat er wel in hoort. Kleine visjes, kikkers, kikkerdril. En wel wie komt er ooit weer een reiger aan de kant? Ach, vast en zeker wel. Want petgaten, dat ben geen gaten, dat zijn stukjes natuur. En Sebaldeburen wil ze voor geen gold missen. Iedereen wil zijn leven graag doorgeven. En dat wil een koeien ook. En soms gaat het allemaal heel gewoon, heel natuurlijk, als een fluitje van een cent. Maar soms gaat het ook even wat ingewikkelder. Dan moet er een arts bij komen. En dan moet een koe soms verhuizen om een plekje te vinden waar zijn beestje op een normale manier ter wereld kan komen. Dat hij dan heel vorstelijk een keizersnee. Het is een wonder van natuur en het blijft in leven als de mensen, ook de dieren, een klein beetje met help. Op de grenzen van het dorp
leggen twee bedrijven die heel nauw betrokken zijn bij de samenleving en dicht bij de natuur. Want Sebaldeburen kent nog steeds de landbouw. En bij landbouw hoort machines. En bij landbouw hoort grond. En grond moet soms verzet worden. Hooi moet gemaaid worden. Hooi moet verpakt worden. En zonder dat soort bedrijven, zoals Sebaldeburen, niet kunnen leven.
How sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. Through many dangers, toils and snares, I have already come. Thy grace hath brought me safe thus far. O Lord, please guide me home. De wereld is groter dan ze balde buren. En op de fiets is de wereld nog veel groter. Dan fietsen ze naar allerlei dorpjes in de omgeving. Genieten van de natuur, de mooie paadjes. En als ze terugkomen in ze balde buren, dan krijgen ze allemaal een foontje. 4 avonden fietsen in ze balde buren. Thank you.
Oh. Zeker.
In een dorp wat leeft door zich altijd muziek in. In zijn baldeburen, in de dorpskapel en in het chantikoor vrouw aanbehoort. Met z'n tweeën geven ze een donateursavond, want er moet natuurlijk wat geld op de plank, maar je moet ook laten zien wat je met elkaar kent. De buren van u de lucht. Dat zal mooi weten. Maar als het ding nou maar stijgt, of zal het niet lukken?
Nou, neem dan maar een gewoon ballonnetje, want die gaat altijd de lucht in. Eén keer in het jaar, groot feest. De dorpskapel komt weer aanringen op de wagen. En wat ze dan allemaal beleven met elkaar? Een markt. Ze gaan samen eten, een heerlijke barbecue. En dat er geen spelletjes genoeg zijn, dan bedenken ze zelf hun spelletjes. Spiekerbroek hangen. En natuurlijk touw trekken. Of ze doen een survivaltocht. Allemaal rond het spectrum en bij het Woldiep. Ze balden buren. Eén groot feest. Eigenlijk een heel jaar, maar één keer per jaar is het echt raak. Thank you.
van de dames bent Wilm, dan moet je bij touw staan. Ja, die moet je voor helpen. Die moet je de hand toereiken. De klokken. De klokken zijn weer geblazen. Ben de letter omhoog. Twee treinen tegelijk, verschil er één. Lucht, buurvrouw. Oh ja, bij de wind weer in die auto. Op een stijger. Hier ben je toch bijna aanwezig. De hand van de morfeet en de broek. Jawel, ik heb de euro. Ik kies even aan. Oh, wat is dat nu al? Corrie staat voor mij alweer klaar. Volgende deel nemen is welkom van Sloep. Dan komen we hier in de bel. Kijk door deze hal. Ja. Mooi aan. Ja, nou goed. Neem maar de bel. Oh. Voor de bel. Ja. Nou, dit is de derde stijl die we verdoren. Niet zien. Met een ribbenkast. Voor mij hebben we de dobbelprijs. Mama komt even in de stoel weer. Ja, ik ga er. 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 Ik
jaarlijks de trekker trek. Een fenomeen waar ontzettend veel mensen op afkomen. Het parkeerterrein staat al vol en de trekkers stonden al klaar en de wedstrijd kan beginnen. Wel 100 trekkers op een rij. De enige echte Sinterklaas, die komt naar Sebaldeburen. Want Sebaldeburen viert dat feest ook helemaal op zichzelf. Met andere dorpen heeft hij dan niks te maken, want Sinterklaas weet wat Sebaldeburen is en wil er altijd weer op mij naartoe. Een mijlpaal.
En ze balde buren via dat. Ze gon terug in de tijd en vol goede moed de toekomst tegemoet. Want ze balde buren was ooit het centrum van de gemeente Grootegast. En daarbij hoorden Wapen. En dat was er ook. Is nou op nij in ere hersteld. En wanneer kun je dat beter vieren dan het millennium? Het is maar een heel klein dorpje. Het is een stipje op de kaart. En het hiet Sebaldeburen. Het bestaan ligt hier bewaard. Mensen die hier jaren leven. Het is 2000. En dat leg je vast als een film. En als een plaatje hoe het is en hoe het was.